Voorzitter, de afgelopen jaren heb ik het kabinet herhaaldelijk gevraagd wanneer de Koerden ondersteund zouden worden in het gevangen houden van Europese ISIS-strijders. En de ontwijkende antwoorden volgden. We hebben ook herhaaldelijk gevraagd om de minderheden in Syrië te ondersteunen. En sinds dat moment zijn de Alawieten aangevallen, Druzen aangevallen, christenen aangevallen en nu ook de Koerden. Voor de laatste aanvallen is niet alleen problematisch omdat er een bestand is afgekondigd, maar ook omdat deze escalatie inmiddels een nationaal veiligheidsprobleem is op het moment dat Europese IS-strijders vrijkomen en zich weer in Europa melden. Daar niet op voorbereiden middels een debat zou onverantwoord zijn. Daarom wil ik hier graag met de minister van Buitenlandse Zaken en Justitie over in debat en reken ook op steun van de Kamer. Ik ga kijken of daar steun voor is. Meneer Vermeer. Steun. Heer Diederik van Dijk. Steun. Heer Steuteler. Ja, steun. Mevrouw Rodekerk. Steun. Heer Krul.